Ik ben fan van BZN. Al heel wat jaren. Toen ik thuis wende, ja, dan kwamen we uit school en dan draaide ik een BZN. Ja. Pearl en Justin Illusion. Dat waren toch eerst in die periode wel mijn favoriet. Annie weer, ja, je voorbeeld en dat weer de zangeres. Ik had een keer gewoon doorloos een brief geschreven naar Annie van BZN. Maar ik hier geen adres, ik hier niks, ik wist alleen nog Volendam. En hij is in Volendam gekomen, maar ik bij Annie, want ik had toen een brief weer omgekregen. En ik snap nog nooit hoe dat gekomen is. Deze is van Annie. En wat schrijft ze daar, Sjoerd? Ik weet niet zo goed wat ik terug moet schrijven. Ik stuur een foto hierbij en ik hoop dat ik je daar nog gelukkig mee kan maken. Maar je moet wel fan van BZN blijven hoor. Nou, Sjoerd, het allerbeste hè. Veel groetjes. Het is wel mooi dat je dat krijgt. Ja. Ik ben al heel lang BZN-fan. En ik heb een oproep zet in het boekje van hun fanclub, zeg maar. Als er fans uit de buurt zijn, werd ik naar je concert komen. Toen dacht ik kan altijd proberen. Toen had ik er een brief geschreven. En toen hebben we eerst eens contact maken. En nou ja, van tien kwam het door. Ja, Leuk. ja, klopt. Maar doordat Sjoerd zo'n fan is van of Annie of Carol, wist er dan eigenlijk jaloers? Nou ja, ik heb keuze uit meer man, dus... Als je de band is, bestaat natuurlijk uit meer man. Ja, natuurlijk, je helpt dit door je voorkeur. Ja, nou, hier maar, is ik een favoriet, ja. Jack Veerman. Ja, dat Oké. is altijd mijn bin De BZN. drummer. De Ja. drummer, ja. Van Ja, de stakjes. ja, die ja. Nou ja, eerst in de drumstappen van de drummer. Ik vind de muziek mooi van BZN. In bepaalde nummers, daar kun je in waarom vinden. Ik vind gewoon, ze hebben een heel soort muziek maken en een heel soort verschillende muziek. Ik vind Justin Illusion, dat had bij mij altijd in het leven is in een grote, ja, drong maar lekker verder en dit maar zat het is. Ik wil met Justin Illusion. Ik ken dat in een auto gewoon even heel goed draaien en dan heel goed hup mars. En dan kan ik er weer even in. Ja. Het is nog net te zeggen dat ik in een heel zwart gat vallen ben toen BZN stapte. Dat net. Maar ja, het ben wel je... Het is soms wel eens even je uitlaatklep. Even een jongetje naar zo'n band. Het is ook een soort afsluiten van iets, hè? Ik bedoel, het heeft je hele leven de West. En dan in één keer stapt dat. Dat is het meer, denk ik, hè? Ja, maar ja, erop leest, je leeft er al een uur, leef je er al naartoe dat het niet stoppen en op een gegeven moment, dan is het zo, het laatste nummer hij ze spelen. Maar je had er dan op lijst wel vrede mee, dan is het ook wel goed. Nou ja, goed, dan word je natuurlijk het allerlaatste ik mooi maatje. Dus dan ging je maar naar je Ahoy in Rotterdam. En nou ja, dan, dat doet dan best wel wat mooi, absoluut. Ja.